Ik ben Martijn Fischer en ik speel André Hazes in de musical Hij gelooft in mij. Ik ben Roosmarijn Luijten en ik speel Rachel Hazes. Ik ben Rutger de Bekker en ik speel Jan van Galen, de vader van Rachel. Hallo, ik ben Annie Boer. Ik speel Friedel van Galen, de moeder van Rachel. Ik ben Dorien van Gent en ik speel Connie, de beste vriendin van Rachel Hazes. Ik ben Mark Kraan en ik speel Tim Griek, de manager en beste vriend van André Hazes. Mijn naam is Dick Cohen en ik ga diverse rollen spelen in Hij gelooft in mij. Zo speel ik Valkenier, Ben, de trouwambtenaar, de geluidstechnicus in de platenstudio en natuurlijk de vader van André Hazes zelf. Ik hoop jullie allemaal te zien bij de musical Hij gelooft in mij, over het leven van André Hazes. In het theater bij jullie in de buurt en daar gaan we er iets moois van maken.